Goedemorgen samen. Morgen. Alles goed? Lekker slipt? Nee, ik heb pinnemoelen. Ik ben verlegen van de pinnen. Ik had er de hele nacht net van sliepen kind. Dat komt ervan, hè, als je zo eigenwijs bent. Had je vorige week maar je blaasjeszegen moeten halen. Flauwekul. Morgen. Morgen. Oh, maar je kan natuurlijk ook altijd nog naar Frank. Die is per slotverrekening dierig. Nou. Frank, hier even zitten, ja. Ik kan geen eten in de moelen verneren. Bakje thee. Lekker. Moest ik nou een stukje ballen maar eten? Nou, graag. Dus neer, hoor. Nee. Ik moet op plakken. Oh? Weet je met wat hier in de buurt met kwarten wat vrijkomt? Nou, misschien had Benny nog een hoekje garage, hoor. Hier in de buurt? Nou, dat zou ik zo gauw net weten. Ja, ik weet het wel. We gaan nog een uur van Hoezenskamerkoor. Net bij u zijn huis. En waarom dat net? Wij zullen de moes net op het spek binnen. Nou ja, zeg. Waar stond ik al net ontingst? Nou, we zullen er nou wel even naar gaan. Nou, Tarita? Nou, je kunt mijn slaapkamer wel hebben. Ja, zolang Sjoerd weg is, ben ik toch veel vaker in het westen. Kun je mij zo direct naar het station brengen, Frank? Ja. Tuurlijk. Zit uit waar in de jaren. De was is vaker gek van mij. Men zeggen denk ik wel van vieren. En ik moest even bij die waai. Het rint als het rint en ik al rint het uit de hand. Ik had een naaiers leefde blauwe vrij. Ik ben zoals ik ben en door haast alles nog niet hand. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Maar loop mij maar, ik ben het les bij die. Joukje, boze dongen. De brood van. En zweten. Ik had koorts, Joukje. Ach, lieve jongen, wat is dit nou wat? Hoe kan het nou samen in hier? Juist rol en jij juist regel. Ik moest een dokter bellen. Maar het eerst maar even temperatuur. Hm? Zo. Ja. De kist hem in de molen doen, of onder de erem, of... Waar had het ding voor het les in de kont, hoor? Hij is kien, hè? Hey, af met mij. Hey, ik ben vanmiddag in Amsterdam. Ga je met me mee, grachtenpandjes bekijken? Ah, dat weet ik ook wel. Ik kom met de trein en dan rijd ik met jou mee terug, oké? Goed, doei! Dierenpraktijkbaas met de lietenbaas. Ja hoor, die is er. Frank, het is voor jou. We gaan wel zo, hè? Ja. Mij Frank.
bek. Hij fliebert, hoog geen eten. Ik kom erom. Nou, dat lijkt mijn schoonvader wel. Hoitinga. Hij tinkt om tongblier. Ik moet er dadelijk in. Wil je me eerst nog even bij het station afzetten? Tongblier. Shit. Tongblier. Hoor je wel wat ik vraag? Ik wil dat je me eerst bij het station afzet, want dat hebben we afgesproken. Nee, ik moet eerst daarin. Oh, en sinds wanneer gaan koeien voor mij? Talita, er is een geval van tongblier constateren. Waarschijnlijk. Ja, en ik moet naar het station, nu, en jij brengt me, nu. Nee, dat kan net, want Hoitinga die went het volslijn door de kant uit. Wat maakt mij er nou uit? Die stomme koe die kan wel wachten, maar mijn trein niet. Je hebt het me beloofd. Sorry, maar dit geval, dat gaat voor. Oh, en sinds wanneer ben ik een geval? Sukkel! Ja, die wordt opzet, hè? Opzet! Zei ik het net? Doe jou de moeder maar even hier. Ja. Die wordt hoe stuur al hier. Is het mogelijk dat je ook giftige stoffen binnenkrijgen, hè? Hé? Net bij het spuitje van 10 of te horen met de vingers in de moeder zitten. Nee. Tja. Ken ik een oud stukje wattel wezen? Je mag maar even langs de Torske dokter. Even een fotomaatje laten van de kaak. Ah, maar dokter zegt altijd tegen jullie eigen bed. Ik jou even een receptje mee voor een gorgeldrankje. Wargel dat helpt net. We hebben er maar de mestelijk voor. Bent. Dat kijk van om mijn nekken, wist dat? Ja, wolverheging, Hoitinga. Long binnengoed. Maar geen tongblier is. Tja, ja, het zit hem in de bek. Ik zal wat vlieben en blierenmoensjes opnemen en opsturen. Je vertrouwt ik net? Ja, we kunnen het voorzichtig genoeg wijzen. Ik zoek even tuiken oren van Hoitinga. Ja. Geen reden paniek, maar je moet de eerste dagen maar net bij orenboeren op het hiem komen. En ik zoek in geen geval van de daken roepen. Wat stiller wordt beter. Hoe, Ik bedoel, wanneer is er meer bekend? Maar die moensjes die stuur ik op naar Diemter en de zoon Tjens voor dieren. En de uitslag die kunnen morgen niet wijzen. Maar Waar? Maar wat? ja. Ook is die uitslag negatief en de code die zit er nog zo bij en de temperatuur zakt het net, dan moet ik de RVV waarschuwen. Zij komen bloedmonsters nemen en die uitslag, daar moet er 2 dagen op wachten. Dit is het beste maar van een hoopje. Ja, Hoor je zijn bek even hier? Ja, mooi. Heel mooi, die ornamenten. Dit is het helemaal. Ik zou er echt heel gelukkig mee zijn. Wat moet het kosten? 1 miljoen? Guldens. U bedoelt natuurlijk Nederlandse guldens. Nee, mevrouw. Euro's. Die heeft u toch ook wel in Friesland? Ik wil even in de mond kijken. Even de mond open doen. Ja, het is wat rood en dik en gezwollen. Ik weet het niet. Ik zal even een foto moeten nemen. Een foto? Een foto. Doe de mond maar weer even open. Hier heb ik een fotootje. Dat klem ik even tussen de kaken. Mag ik weer even dicht doen. Geen pijn? Oh, een beetje. Dus het fotoapparaat. Nog even stil blijven liggen zo. Even goed instellen.
Ik druk even op het knopje, kom ik zo weer bij u terug. Dit is alles wat er nog te huur is, mevrouw. En er zijn er nog honderden die hier op azen. Dit stinkhol? Jazeker, hier in Amsterdam moet je nemen wat je aangeboden krijgt. Maar blij zijn dat je überhaupt wat aangeboden krijgt. Voor deze prijs, begrijpt u wel? Maar dit is toch echt een kip-op van band? Meneer Baas, u mag even meekijken. Ik heb hier de overzichtsfoto van uw kaken. Dit is de onderkaak en dit is de bovenkaak. En er is helemaal niets op te zien. Geen wortel, tand of kiesresten. Niks aan de hand dus. Nee, maar ik stuur u wel even door naar de KNO-arts. KNO-arts? Zijn kiel nou zijn eerdinges? Ja, dat klopt. Nou, bloemengang. Ja, u bent hier klaar. Ik wens u heel veel succes en sterkte. Ja, dat zeg ik wel nederig. Nou. En? En je wat is er met hij? Ze denkt dat ik kanker heb. Ik een idee, Joukje. Nou ja. Eerst maar wat eten. Proberen. Geintje, denk. En, Frank, kent de boeren in Omkritten al wat vinden? Ik had van een man bij Hortinga geweest. Oh, nou, dat is een goede klant. Zal eens wel wat redden. Ja, dit keer is er wat te volle terrein, ben ik bang. Hoe dat zei, jong? Een ko, met duidelijke tongbliefverschijnsels. Hoe is dat afgelopen? Koorts, vlieben, bieren in de bek. Nee, net weer tongblier. Begint die ellende nou op een nee? Het ken ik wat oorswezen, nou, Frank? Ja, ik had wat van die bieren wel opgestuurd. Eerste uitslag maar afwachten. Ja, jij weet je weer niet. Met ogen hele beeld. Ja, het liep er een soort op. Kim maar dat zo leuk, maatje. Die eer met bisten. Sam wat naar rij om neert. Eén lietspuitje en stof en... Ik heb vreemd die nog bij Hortinga West. Hoe lang is die incubatietijd? Ja, 4, want zo'n dagen. Ik heb tongblier. Maar nee, dat mis me net. Dit is tongblier. Nou, net zo mal. Hij maar de gek net mij haar. Nou, mij verbaast het niets hoor. Meestal krijg je zulke dingen net, nou? Frank? Ja, het is een zeldzaamheid. Maar het kan wel. Hè. Statistisch persoon 1 op de 6 miljoen. Nou, dan ben ik die, hè. Dat is een tongblier. Ik kan je breren. Is jongen. Maar ik ga even gorgelen. Ik en die. Frank, het spijt me van vanochtend. Ik was een beetje krengerig. Ik besefte niet helemaal hoe ernstig de zaak was. Nou ja, ik heb het ook wel omrieden kind vanzelfs. Zal ik je morgen helpen met spreken? Nou, dat moet de eerste dagen maar net terug in, toch ik.
Ik wil eerst die uitslag gaan. Hij wist het. Vaak zie ik toch dadelijk de RVV was kan je man. Is toch helemaal nog niet zeker? Ja, als veearts bist bij een sterk vermoeden van tongblier verplicht het dadelijk trotten aan. Nou, wacht eerst morgen nog maar af. Als er geen uitslag is, is er ook geen MKZ. Ik zet vanmiddag wel een bordje achter het raam. Ik wil het net nog eens, mijn meidje. Zo, ik ga te sporten. Moest je nog mij rijden naar Fitness Talita? Nee. Hé, is er wat? Frank denkt dat we de RVV hadden moeten waarschuwen. De RVV? Wat is dat ook alweer? Ja, Rijksdienst voor Vee. Oh, die man in die witte spoekenpakken die eme bisten deerspuitje. Het liep me echt vreselijk. Zo stoot het waan. Ja, bij 4 uur moreel verplicht, ja. Maar ja, we binnen oplaten om bisten betten te meidje. Net om ze deer te spuitje. En ik dacht het net weg. Ik had 1 keer mij maken, maar... Nee, ik dacht het net weg. Die biel, ik is net kwijtreis. Maar stoot het eens wegen, Frank? Deerspuitsen dost op vrijwillige basis. Ja. De oerie die kinderen net af verplichten. Maar je verdient er wel veel geld mee, zeker? Die man in die witte pakken binnen ek meesken. Als die nou ek wegen, als elke die nou eens wegen zo. Zij mij in het wegeren. Zij binnen een Rijksdienst. In feite binnen de ambtenaars. Zij matten. Nou, als morgen nou meevalt, hè, dan kom ik je helpen. Om het te vieren. Goed? Ja, maar dit had ik nog niet eerder maken. De stongblier. Wilt u even komen kijken, geachte collega? Ik wil me net beter, meisje. Ja. Wilt u even uw mond open doen, meneer Baas? Kijk, ik heb hier een zeer zeldzaam ziektebeeld. Kijk, ziet u hoe de gehele mond zich verzet tegen het binnengedrongen virus? Roodheid, zwelling en die blaarvorming hier is specifiek. Een zeer curieus geval van tongblaar. Zeer zelden voorkomend. Zeg, meneer Baas, ik wil u enkele dagen onder quarantaine houden. Ja, ik laat u opnemen op de afdeling besmettelijke ziekte. U komt alleen op een kamertje en u mag geen bezoek ontvangen, het spijt me. Tongblier? Wilt u mij de uitslag vertellen van het sputummonster dat ik gisteren gestuurd heb? Van de koe van Hoitinga. ID-code 200415213. Ja, in Friesland. Nog niet bekend. Elk moment. Ja, het is spannend, ja. Ja. Kunt u de uitslag onmiddellijk faxen? Ja? Dank u. Ja, dank u. Ja, jongen, een bakje triest. Was je Jode Kieten? Ja. Vorige week had ik vis klaarmaken. Dat wil ik nou maar weten. Meestal wel vis. Ik mij alles. Nou, dan zeker maar extra lekker kleermaatje. Hm?
Hoortinga, En? de uitslag weer negatief. Ja, maar lik als ik zei. Had er nog koorts had, dan mat ik de RVV waskouwen. En? Geen koorts meer. Godzijdank. Wees bezig. Hoortinga, Ja? hoe oud is dit Biskijns? Ja, het is een Twente hier. Een jong biske dus. Ja? Wil je mij eens helpen? Hier zo'n wisselien. Om wechselen? Een wikselien. Om wechselen? Oké. Ontzettend. Ja, ontzettend. Kom binnen. Oh, dit is een duidelijk geval van nieziekte, mevrouw. Een broer en het zusje van wat skipa kennen. Dempigens, zwoegerziekte. Ik dacht aan tongblier. Oh, dat krijg ik altijd net, mevrouw. Nee, een extra dosis antibioticum en een kinderen wel wat zin. Ja. Stoom even vast, Lita. Hoe? Zo. Nou, mevrouw Oors, hoorde je hem zelf even vast. Hij kent jou het beste, hè? Geen tongblier. En ben je het weer thuis? Dan mag naast het ziekenhuis al even bellen, hè? Ze kan wel ongereisd worden. Ik ga een stukje zachte vis. Het is om te zoeken. Dan zitten we in de moel en dat steekt. Huh? Cynthia, kun je het ook even pakken? Heb ik een pincet? Aha. Zo. Ja. Oh, dat is een visgraatje. Dat is die in toastvlees zitten bleun. Van vorige week. Waar is mem? Dat is mij geweldig geholpen. Bedankt. Nou, met veel plezier gedaan. Wie? Ja, echt waar. Talita. Ik... Ja? Wat? Nou, laat maar.